morgen weer achter huis. En ik dacht, daar rent een hert hinder. Want ik hier dit wat hinder dan nou en ze weer net vol, ze zo'n haast al op stal. Nou, ik denk, een hert, dat ligt wat nu en ik erheen en toen weer een val. Grote wander, want ik hier in de maatje tegen feest naar vregen, wat ik vol weer en weer net vol. Dus hij stiekem onder mijn eigen dienst kwam. En nou, dit geweldige verhaal, het leven best en alles prima. Toen bel ik de feest, hij zei dat kennen de boeren, dus die dan van je val. Nou, ik zei, het is al, dan moet je maar even komen. Dus de feest moet ik al net jongen. Nou ja, we hebben wel een rekening geweest. Nou, dat valt is nou geboren begin november. Dus het heeft begin december geweest. Dus toen dacht ik, ja, dat kan haast net ooit. Of Sinterklaas heeft er ook bij betrokken geweest. Zachtjes gaan de paardenvoetjes, trippel, trappel, trippel, trap. Het is het paard van Sinterklaasje, stippen, stappen, stippen, stap. Dus misschien is het hinder van Sinterklaas. Nou, dat denk ik wel, maar dan hier een bont niet uitkomen, man. Want Sinterklaas is altijd een skimmel. Oh ja. En het is wat niet, dus wij weten dat precies. En is je een beetje leef? Ja, jawel. Alleen dan ga je ze wel een beetje bang. Ja, en we kunnen er net op zitten, want hij is heel niets. En je moet er pas op zitten als die treien is. Oké. Ja. En hoe oud is hij nou? Weet Ongeveer ik 4 dagen. 4 dagen. Dat is echt nog een baby dus. Ja. En wat denk je hem echt? Hoe ken dit? Nou, het is trouwens niet van uzelf komen met hak. Ja. En die is losbrust en die heeft het hinderdekt. En daardoor hebben wij nog een verhaal gekregen. Niks in de gaten nog. Niks in de gaten. Nou, Niks. de hier staat niks aan. Nee, Die had je werk in en die is weer op plaag gang. Maar het is wel een beetje apart dat hij nou geboren is, toch? Ja. Hoe kan dat? Nou, het hinder van Sinterklaas heeft erbij best. Lekker mama. Hoe wist je dat dit hinder van Sinterklaas bij West is dan? Moest ik van Heid zezen. En ik droom van Sinterklaas en zijn zwarte Pieterbaas. Nou ja, dit is een Gravity. Die hebben wij, die hebben van begin september. En ja, hier ben we dus enorm blij mee. Maar in de huis hebben we nog volle meer. Waarom ben je zo gek mee in die aan? Karakter. Vechtlust. Nou ja, en mijn man, nou ja, dat is ik een vechter. En ja, wij symboliseren u is toch daar toch ook griezelig in. En ja, want hij heeft genoeg meemaken. En ja, dit weer niks strijdlustige meisken. En eigenlijk, ja, dat is alleen nog maar erger dan. Nou, dit is dan een indianentooi en dit is een van onze mooiste dingen, want je hebben dus eigenlijk jeden en jeden omzocht. En nu kunnen we hem dus via Marktplaats hebben we hem dus te pakken krijgen. En ja, dit wonen we altijd nog heel graag. En wij zijn nu heel gelukkig hiermee. Ja, zelfde wc hing het vol, hè? Ja, de wc die hing het helemaal vol. Ja, rondom je heen, dan zie je dus de Indianen. Zelfs als je zit, dan kan je ervan genieten. Het is, wij broeken dit net als Beatrixwoord. Het is voor u echt hobby. En nee, daar valt net aan te tornen. En daar mag geen plakken opkomen. Nou ja, dit is een van onze
een van onze eerste Indianen. Mijn man die wie altijd nog Indianenvriek. En ja, ik had eigenlijk het stokje oernaam. En dat stokje, ja, ik ben in principe nog heftiger dan dat hij het is. Ja, hoe vind je Gojo dan? Nou, maar wij naar Maastricht om een mooie Indiaan, doen we dat. Echt. En of we hem nog net hebben, dan gaan we er echt voor.